Elsenien hier de Sinnegraag op deze eerste officiële simmerdag. Maar hoeral Rijn en nog eens Rijn. Voor de organisatie van City Proms in Ljout is het flink balen, want nota gaan ze alle jaren meer waar gaan. Dags bloos optimistisch. Ik ga ervan uit dat het einde van de middag, begin van de avond, de zon er toch nog doorbreekt. Heb je nog speciaal wat dienstje naar Rijn? Nee, ja goed, je moet alles verstevigen voor windstoot en dat soort de weersomstandigheden. Maar ja, we kunnen de Oldenhoven moeilijk overkappen, dus voor de rest hebben we er niet veel aan kunnen doen. Tja, je kan in die net alles dekken. Dat denkt de organisatie van het Midsummer Festival van Rieën ex-ouwer. Gewoon waar is er muziek en toneel op verschillende locaties in het dorp, maar dan moet het publiek wel in het Sintjes zitten kennen. Hier zullen we Jurgen Skoltenhouwer, de cabaretier. Maar zat je hem zeggen, het rijnt, het gaat net terug. En dus wordt plan B insteld. Gistermiddag hebben we het besluit genomen om te zeggen van ja, wat mag we nou? Laten we het erop omkomen of net? Nou, we hebben hier met de boer praten en die zei jongens, je kan voor mij die loods krijgen. Nou, toen ik van de morgen wekker was, toen dacht ik van dit had een goed besluit geweest. In snit hier is ik liever gewoon dat de Buidisprovincie oersloegen. Daar hebben we het werkontal van zaansculpturen, want Takelmannen begint er het Zaansculpturenfestival. Als je daar bovenop staat op 6, 7 meter, dan heb je het liever droog. Want dan kun je zelf bepalen hoeveel water erin gaat. Want we hebben water nodig om het te compacten. En als er heel veel regen valt, dan wordt het wat natter. Maar daar kunnen we ook wel mee handelen. Dat komt goed. Het moet duidelijk wijzen. Binnen dreige omstandigheden voor organisaties en ondernemers. Al is er voor de toerist ik net een soort al dit waar. Het weer had wel wat beter gekund. Ja, veel beter. Maar ja, je krijgt wat je verdient schijnbaar. Dus, maar het is niet leuk natuurlijk. De simmer in Friesland had een minne start. Maar aan de andere kant, er komen nog genoeg dagen om het goed te maken.